The secret thoughts I harbor within myself, we're safely chained and anchored. Mijn dromen droomden samen aan het dranghek van mijn brein. En jij stond op het podium in een wild vreemd lichaam jezelf te zijn. De kapitein schreeuwde je naam en stierf plots van extase. Ik weet nog hoe verbaasd wij waren toen we later zijn afscheidsbrief lazen. Het schip raasde verder over het water en jij zong van liefdesproblematiek. Je keek mij aan en zei: u bent een echt waar, echt fantastisch publiek. Alle matrozen gooiden rozen en huilden als wolven. De zee lag er onzichtbaar bij, geheel en al onder de golven bedolven. We vaarden, nee, we voeren 7 jaren in de rusteloze maneschijn. De matrozen hadden mij gekozen als hun nieuwe kapitein en dansten onvermoeibaar op het ritme van je bekken. Terwijl ik jou mijn pet toegooide om er mijn heiligdom mee te bedekken. Wel, ik deed mijn best, maar nee, de job was toch echt niets voor mij. Het ontbrak mij aan gezag en ik hield zelfs geen logboek bij. Maar toen het schip zonk, was ik plichtsbewust de laatste die het verliet. Iedereen verdronk. Ik stierf van liefdesverdriet. Success, the brilliant light.
Het verhaal begint in 68, mei 68 om precies te zijn, net voor de start van de grote prijs Formule 1 in Monaco. Prins Rainier en zijn Amerikaanse vrouw Grace Kelly staan op het erebordes en kijken neer op de boulevard Albert de Eerste, het startveld van de grote prijs. En iedereen heeft het over Dédé. Dédé is een jong filmsterretje, eigenlijk nog een meisje, dat furoren maakt en ontzettend populair is. En vandaag zal voor het eerst Dédé de prins officieel ontmoeten. Dus net voor de start van de grote prijs. En dan gebeurt er, dat blijft tenslotte een roman, iets tragisch. Ik lees een paar korte stukjes. Het vuur is nog geen vuur. Niet echt. Maar de hoogwaardige brandstof die net uit de lotus is gelekt, is geen vloeistof meer. Deze verandert van gedaante op dit ogenblik. Een brute ommekeer die gepaard gaat met wat sommigen zullen omschrijven als een geblaf. Een gemeenplaats. In werkelijkheid het geluid van een reusachtig, naar zuurstof happend beest. Geen vuur nog, een wolk van hitte, zonder kleur, voorlopig onzichtbaar in het felle zonlicht van deze uitzonderlijk warme lentedag in Monte Carlo. Een wolk die hem in de rug duwt en tegelijk omvat. Overal, ondergoed, zelfs de brillantine in zijn haar, zijn nog valabele grenzen, in staat hem af te schermen, zijn huid te sparen. Op dit ogenblik bestaan ze naast elkaar, evenwaardig, zijn overal en de spokende hitte. Het vuur, dat nog geen vuur is. De naam van de man is Jack Preston. Zijn vader, zachtaardig, gesneuveld voor het vaderland, wou hem Adam noemen, maar zijn moeder vond Adam te deftig, niet passend bij hun soort eenvoudige mensen. Hem Adam noemen, dacht ze, achteroverleunend in de opgeklopte kussens, terwijl haar pasgeboren zoon de lippen om haar zeer gevoelige linkertepel sloot en daarbij een zacht karmen voortbracht, als van een overrompelend geluk na het doorstane leed. Een geluk zo groot dat het niet helemaal in zijn lijfje paste, waardoor het overschot met opeenvolgende trillingen van de stembanden afgevoerd moest worden. Hem Adam noemen, dacht ze, zou verkeerde verwachtingen scheppen en hem voorbestemmen voor een leven verziekt door ontgoocheling. Jack, naar haar doodgeboren broertje, dat de voorbije maanden geen seconde uit haar gedachten was geweest. En haar de nacht tevoren in een droom had bezocht. Haar als een volwassen man de hand had geschud op een manier die in de droom niet de minste twijfel liet bestaan over zijn ware identiteit. Adam, dacht zijn vader 11 jaar later. De gedachte viel samen met het inslaan van een kogel vlak bij zijn gezicht. Nu hij hier op dit vreemde strand lag, getroffen in de borst, de pijn ver voorbij. Nu hij geen deel meer nam aan het tumult, ebde de angst weg. Het mortiervuur, de schorre kreten, de fluitende kogels, de zee, alles vervaagde.
op het ogenblik dat de inslaande kogel het zand deed opspatten en een kuiltje maakte, precies in zijn blikveld, kwam de naam Adam als een warme herinnering. Een onverwacht geschenk. De zoon die zijn zoon ook was. Het stille, exclusieve genoegen van een geheim verbond. Besloten in één woord. Adam. Hij fluisterde. Hij voelde zijn lippen bewegen. En hij stierf. De prins glundert. De belangrijkste dag van het jaar verloopt helemaal volgens plan. Met het verplichte diner achter de rug, met de praatjes tot een bevredigend einde gebracht, zoekt hij de hand van zijn Amerikaanse vrouw. Ze is zo elegant als haar ouders met haar naam hebben voorspeld. De sfeer is gemoedelijk, het gezelschap is inmiddels aan elkaar gewend. Door de grote glaspartij van de ontvangstruimte stroomt het zonlicht naar binnen. In de verte weerkaatst door de azuurblauwe zee een schittering die men bijna kan horen. Een vogel in zweefvlucht trekt zijn aandacht. Hoog tegen de hemel maakt hij steeds opnieuw rondjes. Glijdt hij met de luchtstroom mee en keert zich er weer tegen in. Als naait hij met zijn scherpe snavel lus na lus een onzichtbare scheur in de luchtlagen. En de prins wordt die vogel. Hij kijkt neer op dit lapje grond tegen de flank van een berg. Als een adelaar. Hij kijkt mee over Gods schouder naar de menselijke bedrijvigheid. Deze concentratie van inspanning en energie en intellect. Deze roemruchte opeenhoping van buitengewone welvaart en architectuur. Het romantische rijm met de kleuren van het gesteente hogerop. Het verblindende wit van de gerangschikte jachten in de haven eronder. Een prinsdom, bedenkt hij ouder en wijzer en nostalgisch door de wijn, als een voortdurende, nooit in te lossen belofte. Daar pal middenin, haarscherp afgetekend, het circuit voor de Grand Prix. Een grillige ring van geladen afwezigheid. Hij neemt de trouwring van zijn vrouw tussen de vingers en spreekt in stilte de hoop uit dat er vandaag geen doden zullen vallen, niet zoals vorig jaar. Met zijn andere hand strijkt hij zijn snor. Daarna keert de prins zich om naar zijn genodigden, maar in gedachten is hij bij Dede. Niemand kan zeggen hoe het nieuws zich verspreidt. Waar het vandaan komt. De richting is niet meer aan te wijzen. Onbelangrijk geworden zodra de naam is uitgesproken. Dede. Iedereen weet dat zij in Monaco is. Iedereen voelt haar aanwezigheid. Dede. Men begrijpt waar men deel van uitmaakt. Dit gebeuren. Men schikt zich voor één middag in de vanzelfsprekendheid van het buitengewone. Een jonge actrice die furoren maakt. Natuurlijk is zij hier. Haar naam gaat over de tongen, verbindt iedereen met iedereen. Een tweede circuit. Dede. Koel en gevlamd als het marmer van de hangen waarlangs zij naar haar suite wordt geleid. De uitdaging om haar gekrulde mondhoeken, ook wanneer ze devoot haar blik neerslaat. Een diepgelovig meisje van het platteland, dat stilaan in de contour van haar roepnaam is gegroeid. Een duet met de geniale chansonnier. Haar verschijning op de croisette in Cannes. Haar blonde haar dat op een onmogelijke manier haar gezicht versiert. Elke jonge vrouw wil zo'n kapsel en zet zichzelf voor schut. Dede, de oproerige studenten in Parijs, verfoeien haar en begeren haar.